Ja, een heel goede middag dames en heren. Vandaag zijn we in Maastricht bij ZIO en gaan we langs bij Gies Scholpen voor de Limburg Innovation Challenge en de Maastricht University Challenge. Mijn naam is Gies Scholpen, ik ben medisch directeur van ZIO. ZIO is een koepelorganisatie van huisartsen, fysiotherapeuten, diëtisten in Maastricht en Heuvelland. En daar doen we een aantal dingen. Wij organiseren de zorg voor patiënten met chronische ziekten, zoals suikerziekte, hart- en vaatziekten. Dat contracteren wij met de verzekeraar en zorgen dat dat in goede kwaliteit wordt uitgevoerd. Daarnaast ondersteunen we de huisartsen op allerlei gebieden, van scholing tot kwaliteitscertificering, centrale inkoop enzovoort. En tenslotte zijn wij namens de huisartsen ook partner in allerlei samenwerkingsverbanden in de regio om te kijken hoe we de zorg doelmatig, toegankelijk, betaalbaar, vernieuwend kunnen krijgen. Wij hebben een brede innovatieagenda waarin we kijken naar hoe kunnen we nou met name de processen in de zorg optimaliseren, zorgen dat er betere kwaliteit is, dat het voor de patiënt beter uitpakt. En dat het uiteindelijk ook goedkoper wordt. En dat doen we onder de naam Blauwe Zorg, een beetje een knipoog naar groene stroom. Ja. Hoe creëren we duurzaamheid? En die blauwe zorg, dat is al iets wat we lange tijd in onze regio doen, met heel veel partners overigens. Maar zeker is dat de kern van ZIO. Een groot deel van onze medewerkers en onze bedrijfsvoering is gericht op innovatie. Wat is jullie motivatie om aan de challenge mee te doen? Nou, we doen veel aan innovatie en tegelijkertijd is denk ik ook de valkuil van organisaties in zijn algemeenheid, maar zeker in de gezondheidszorg, waar we vaak heel traditioneel denken, van goh, zijn we niet oude processen, verouderde processen, achterhaalde processen aan het optimaliseren? En wat zou nou een frisse blik kunnen zijn om het gewoon misschien eens totaal anders te doen? En dan is de vraag, gaan wij dat nou verzinnen of hebben we juist mensen van buiten nodig? Ja. Het voorbeeld wat ik zelf vaak aangeef, Uber is nooit verzonnen door de taxibranche en Airbnb ook niet door de hotelbranche. Dus misschien hebben wij in de gezondheidszorg wel nodig dat er frisse blikken van buiten komen en die hoop ik te vinden in studenten, jong, met een ander wereldbeeld. Die ons misschien vertellen van, goh, waarom doe je dit eigenlijk zo? Het zou zoveel makkelijker en beter op een andere manier kunnen. En daar dan ook voor openstaan om daarmee aan de slag te gaan? Zeker, we doen mee omdat we echt oprecht geïnteresseerd zijn in die andere blik. En we doen mee om juist daar hopelijk ideeën, concepten uit te halen die we zelf niet hadden kunnen bedenken, maar die we zeker willen gaan gebruiken als we denken dat dat iets toevoegt. Okay.